Ja, je wint wat informatie van tevoren in en je gaat op je gevoel af. Dat pakt deze keer goed uit. En het is lekker dat je op 0-0 dan een beetje je team daarmee kan helpen. En uiteindelijk, ja, wat je net zegt, winnend afsluiten. Want dat is toch uiteindelijk het allerbelangrijkste. Ja, je tweede alweer in 2017. En hoeveel wedstrijden er nou deze? Ja, inderdaad. En dat is lekker. Want de volgende keer als we er één tegen krijgen, dan weet je ook dat de tegenstander misschien wat meer gaat nadenken. En ja, fijn dat we gewonnen hebben. En dat overheerst. Dat is lekker. 3 wedstrijden gespeeld na de winterstop, alle 3 gewonnen. En ja, dat gevoel volgende week meenemen. Dus wacht weer een mooie uitdaging uit bij AZ. Ja, want als Davy Prupper in de slotfase niet die 2-1 erin schiet, dan hebben we het waarschijnlijk nauwelijks over die penalty. Nou ja, dan hadden we misschien verloren. Dus dan was het nog een punt geweest. Maar dat klopt, Davy is belangrijk geweest. Misschien een beetje geluk, maar hij gaat erin. Ik denk dat we net als vorige week veerkracht getoond hebben. Ook na een kleine tegenslag door die goal. En dat is alleen maar lekker dat je wint. Uiteindelijk maakt het niet uit, want je hebt gewonnen. 3 punten staan op het wedstrijdformulier voor PSV. En dat is het enige wat telt. Ja, gaan jullie het elke week zo spannend maken? Oh ja, van mijn part wel. Dus we alles winnen tot het einde van het seizoen op deze manier. Ik ben er dan blij mee hoor. En nu ligt de druk weer bij Ajax en Feyenoord. Het wordt ook weer een spannende zondag. Ja, dat ook. Maar ja, volgens mij spelen ze allebei thuis. Je weet het niet, maar dat klopt. Wij hebben gewonnen en we moeten nu weer winnen. En wij moeten doorgaan ook waar we mee bezig zijn. Ja, heb jij nog telefoontjes gekregen uit weet ik veel, Frankrijk, Rusland, noem maar op? Ja, een paar mensen uit China hebben gebeld, maar nee, zonder grappen. Ik ben goed op mijn plek hier en ik wil gewoon die derde titel op rij pakken. En ik hoop dat iedereen dat blijft en wil doen en iedereen bij elkaar blijft. Ja, heeft zijn waarde in de laatste paar wedstrijden zeker laten zien. Ja, en voor die derde titel is in ieder geval de strohalm vanavond niet geknapt. Nee, zeker niet. En daarom tevreden, 3 punten en weer door.